welkom allemaal weer bij een nieuwe video van Dutch Wes. Nou, in dit filmpje ga ik mijn bevindingen geven over de 5 dagen met de X-Diavel S. Hoe is mij dat bevallen? Ja, gewoon echt onwijs goed. Ik vind hem in alle fronten echt een alleskunner. Het is de sportcruiser van Ducati zelf. Als het goed is, 152 pk. Het zit gewoon alsof je op een Chesterfield zit. Het is echt, dat zadel is ook echt onwijs zacht. Dit is ook weer heel mooi gedaan. Ik zie aanval erin. Het zijn de kleine details die het om doen hebben bij de S. Zoals dit. Dat CNC gefrezen. Mooie achterbrug. Als, als dit mijn motor was geweest, had ik deze brug met een carbonkap genomen. Het enige wat ik hierop heb gemist in vergelijking met mijn motor is de quickshifter. Dus tegen de tijd dat ik mijn X-Diavel S gekocht heb, wordt het inclusief de quickshifter. De koplamp is ook heel erg uniek. Kijk, echt een heel gaaf gezicht dit. Dus qua comfortabelheid geef ik hem een 10. Qua look sowieso een 10. Het enige wat ik ook zou veranderen is het uitlaat. Kijk, we zijn nou toevallig stil op 11.111 kilometer. Ik zal hem even starten voor jullie. Even mijn zadel van rechts zetten. Dat hij niet valt. Het klinkt niet verkeerd hoor, begrijp me niet verkeerd, maar het kan wel beter. Ook wel heel erg gaaf uit. Dus ja, dat mag naar mijn mening wel wat lekkerder klinken. De velgen zijn echt subliem. Heel mooi. 240 breed, 45 hoog. En 17 inch velgen. Ik ben ook een fan van hoe de kentekenplaathouder gemonteerd zit. Vind ik ook heel erg gaaf. Achterlichten zitten geïntegreerd in het achterste zitje. Dan zie je daar zo 1 en 2. Knipperlichten zitten bovenop de kentekenplaathouder. Displaytje is ook wel heel erg mooi. Alle 500 kilometers die ik gereden heb in de sportzond gedaan. Dan heb je deze verborgen menu nog. Je kan hem ook koppelen met je Bluetooth, waardoor je dan met de plus en de minder volumes en het volgende nummer en een nummertje terug kan. Wat wel heel ideaal is, jongens, aan de X-Diavel S, is ook de cruise control. Je ziet dan hier zo'n displaytje extra verschijnen. Echt top ook. Die heb ik ook heel veel gebruikt. Ik zit nu op een kwartiertje rijden van Zaltbom af. Ja, ik vind het een
stopding. Heel mooi ook hoe de zadel eigenlijk boven de achterbrug heen zweeft. Dat is ook heel mooi gedaan. Je hebt de XD-AVO en de XD-AVO-S. Dit is dan de S-versie. Deze heeft dan ook de mooie kappen met dat staal eroverheen. Deze heeft dus ook de Bluetooth integratie. En de mooie velgen. Volgens mij is eigenlijk dat ook wel qua verschil met de normale of de S. Persoonlijk zelf wil ik de S. Vanwege ook dat ik eigenlijk het liefst wel gewoon een glanslak heb. In plaats van een matte lak. Je hebt hiervoor ook van die van Dukabike. Dat je de koppeling dan ziet draaien. Dat is ook wel een hele leuke toevoeging daaraan. Ik heb 5 dagen lang echt met plezier gereden. En iedereen zegt ook, Jim, het staat je ook echt. Dus mijn vriendin is ook helemaal verkocht. Dat geeft dus natuurlijk al een hele mooie uitweg om hem te gaan kopen. Ja, heel mooi. Er zijn genoeg dingen die je nog kan veranderen. Ik vind dat zitje daar ook heel ideaal. Vind ik eigenlijk net wat mooier staan als zonder het zitje. Ja, dat is mijn input erin. Ik heb de tank eventjes gepoetst. Want die zag er eigenlijk echt niet meer uit. Kijk maar naar de reflectie. Niet normaal. Kijk eens even, jongens. Ja, dat kennen we wel, hè, poetsen. Kijk, mijn oude beestje weer terug. Heel gaaf. 2 totaal verschillende bikes natuurlijk. Niet met elkaar te vergelijken. Allebei uniek in zijn soort. 2 hele leuke speelgoeddingen. Kijk, allebei ook de kentekenplaathouders over het achterwiel heen. Allebei een heerlijk zadel. Ja. Maarten gaat eventjes uitrekenen wat ik er eventueel voor terugkrijg. We zullen het zien. Nou jongens, ik wil jullie allemaal bedanken voor het kijken weer. Vergeet niet om het filmpje een blauw duimpje omhoog te geven. Ben je nog niet geabonneerd? Klik dan eventjes hieronder in op het knopje van abonneren. En aangezien je daar toch bezig bent, druk dan ook even dat belletje aan. Dan blijf je gewoon op de hoogte van alle nieuwe filmpjes van Dutch Wasp. Ik ga me eigenlijk nu weer even klaarmaken om richting Ducati Zaltbommel te gaan. Laatste kwartiertje, 20 minuten even lekker binnendoor te rijden. Ik heb eigenlijk de hele weg al vanuit Den Haag binnendoor gereden. Dat is 2,5 uur rijden. Maar echt geloof me, meer dan waard op zo'n beest. Jongens, bedankt weer. Tot het volgende filmpje. Later.